Goedenavond luisteraars, welkom. Weer een zaterdagavond Free Radio Emmen. Vandaag een speciale uitzending. We duiken in de geschiedenis van de wijk Emmerhout. Luister mee, daar gaat-ie. In het industriedorp Emmen, in het zuidoosten van de provincie Drenthe, wordt al sinds jaar en dag gezocht naar nieuwe wegen in de woningbouw. Uit deze geest ontstond in de achterliggende paar jaren een nieuwe woonwijk die de Emmerhout genoemd werd. Bijna alle in deze wijk staande huizen zijn woningbedwoningen. Maar de opzet is, voor Nederlandse begrippen tenminste, volstrekt revolutionair. Regen. En daar gooi je troep neer die je niet naar de stort wil brengen. Dit was revolutionair. Ja, een autoluwe straat waar eigenlijk weinig verkeer op het erf, veel ruimte voor voetgangers en fietsen. Het zijn ook geen doorgaande wegen. Hè. Traditionele stedenbouw had je natuurlijk een doorgaande straat met huizen eraan. Dit is een erfje. Het loopt dood. Niet alleen de bewoners zijn enthousiast, ook van buiten Emmen komen veel reacties. Regelmatig komen bussen vol bezoekers op excursie naar deze woonwijk, die ook door de deskundigen als iets bijzonders wordt beschouwd. Soms rijden er tegelijkertijd meer dan 3 gezelschappen door de Emmerhout. Dit is hem dan, de bus vol met mensen. We spreken van het jaar 1968, 4 jaar voor mijn geboorte en 5 jaar voordat mijn ouders het laatste huis van Emmerhout betrokken. Emmerhout was toen nog geen vervallen oude wijk, maar een wonder. Een wonder dat men met zijn eigen ogen moest zien. Emmerhout was de toekomst en de toekomst was Emmerhout. De mogelijkheden. Voor een nieuw leven ging je niet langer naar Amerika, maar naar Emmerhout. Kijk ze spelen. Die kinderen, de wijk was één grote speeltuin. Opgroeien in Emmerhout gaf je wellicht een wat verknipte kijk op het leven. Vanwege dat utopische gevoel leek alles mogelijk. Als kind dacht je zomaar dat je muzikant kon worden. Gewoon, hoppakee, in een bandje, nooit meer naar school en een nummer 1 hit. Eigenlijk werd je gewoon voor de gek gehouden. Al die brandnieuwe huizen, mensen en voorzieningen hadden je tuk. Yesterday, all my troubles seemed so far away. Now it looks as though they're here to stay. I'm not half the man I used to be. There's a shadow hanging over me. Vind je het jammer dat je nooit bent doorgegaan in de muziek? Ja, aan de ene kant is het jammer dat ik daar nooit in door ben gegaan. Maar goed, ja, als je... Ik weet ook niet welk niveau ik dan uiteindelijk gehaald had. I'm sitting singing songs for everyone.
het is een leuke hobby. Beroepsmatig zou ik dat vast niet gedaan hebben. Hoewel ik toen ik van de middelbare school kwam nog wel even gedacht heb om naar het conservatorium te gaan. Dat was toen ook wel mogelijk. Ja, toch niet gedaan. Dan kies je leven gewoon een andere weg. Emmerhout was een wijk van principes, van idealen. Eén met de natuur, zoiets. Er is bijvoorbeeld heel veel groen behouden tijdens de bouw. Je ziet er hele oude bomen staan. Destijds vonden de mensen het fijn om in zo'n groene omgeving te wonen. En nu hebben ze er schuttingen omheen gezet. Om al het groen buiten te houden. Het is wel grappig als je daar kijkt op de hoek. Daar, ik denk dat er net hele nieuwe schutting. Helemaal dicht. Het groen buiten houden, dat was precies niet de opzet van de wijk. Ja, wordt het leven überhaupt wat het je in de eerste instantie beloofd had? Bouw je daar dan zelf ook je eigen schutting omheen? There are places I remember all my life, though some have changed, some forever, not for better. Some have gone and some remain. All these places had their moments with lovers and friends. I still can recall. Some are dead and some are living. In my life, I've loved them all. Ik ben Casper Hoesen, 52 jaar. En ik woon eigenlijk ook al 52 jaar in Emmerhout. Voor mijn werk doe ik wat technische dingetjes in een verpleeghuis. Mijn favoriete Beatle is Paul McCartney. Luisteraars, bedankt voor de aandacht. Dit was hem weer voor deze zaterdagavond. Free Radio Emmen. Live vanuit Emmerhout, de mooiste wijk van Emmen. Nou ja, dat dus.
Zie je mij? Dat vraag ik me wel eens af. Soms ben ik zo diep in gedachten verzonken dat ik het even niet meer zie. Dat ik niet opmerk hoe de was in de wind wappert, hoe de zon in het water glinstert, hoe takken van bomen bewegen en lijken te zwaaien. Ik zwaai terug. Mag elk klein bestaan groot zijn? In elke vorm, toon en beweging? Mag ik naast je bestaan, zonder hetzelfde te hoeven zijn? Soms lijkt het alsof anderen boven mij staan. Alsof zij meer tellen. Misschien is dat ook zo. En toch wil ik het anders zien. Op deze dag en al zijn kleuren wil ik je lief hebben en accepteren. Ik zou je ook nooit zeggen dat je lelijk bent of niet genoeg, of dat je stom bent. Daar win ik niks mee. Kun je mij ook vasthouden als ik me klein voel? En mag ik ruimte innemen als ik me groot voel? Blijf je dan ook?
We zijn hier maar even. Jij, ik, alles dat leeft. Ik kijk om me heen. Zonder goed, zonder fout. Ik zie je. De vagebond. De geweten hond. Iedereen gooit naar hem met stront en hij denkt, lik me reet. Het is nog niet zo verkeerd zoals ik mijn leven sleet. Ik heb er heel veel van geleerd. En één ding weet ik heel zeker. Vertrouw nooit op een ander. Alleen maar op jezelf. En doe je dat niet, dan ga je dood van verdriet. Het is allemaal flauwekul. Eigen belang, het is gewoon gelul. En dat is inhoud van ieder mens zijn leven. Geven, geven, geven. Je hebt een doel voor ogen waar je naartoe wil werken. Dat is de eerste en belangrijkste stap, hè? Ja. Ja, en dat is tegenwoordig wel een dingetje aan het worden, hoor. In het verleden had ik niet zoveel doelen, zeg maar. Ja, dat was, ik hing er eigenlijk maar een beetje bij en ik was gewoon een beetje doelloos. Ik wist zelf ook niet goed wat ik wou. En tegenwoordig heb ik wel een helder doel voor ogen. Ik wil uiteindelijk een camperbusje gaan aanschaffen en dan wil ik daarin gaan wonen. Oh ja, te gek. En dan op zoek gaan naar een woongemeenschap om erbij aan te sluiten. Ja, dat past wel bij je leven. Ja, maar goed, het liefste blijf ik hier in de buurt van Emmen. Dat is, ik heb hier nog verhalen om af te maken. Welke verhalen zijn dat? Nou ja, dat zorgen voor die oude man bijvoorbeeld. En dat is... Ik ben Johnny zonder stress. En drink geen alcohol en geen whisky uit de fles. Johnny uit Rotterdam komt na een aantal omzwervingen in Emmen terecht. Hier in Emmen heb ik echte vrienden gemaakt. Johnny woont samen met zijn honden in een caravan in het centrum van Ja, Emmen. we zaten altijd voor de caravan. Jarenlang is Johnny aan de drank. Ook brengt hij een groot deel van zijn leven in een gevangenis door. En zo kwam ik Sam tegen. Toen heette die Samantha, want hij was ergens mee bezig om te experimenteren. Zei, ga jij zaterdag op mijn honden passen? Maak ik een zaterdagavond gehak. En dat maakte niet uit wie nou Samantha was of Robert was. Dat maakte helemaal niet uit voor mij. Johnny is echt wel een vaderfiguur voor mij. Mijn vader die wou nog wel eens agressief doen en slaan. Mijn moeder die probeerde mij dan te beschermen. Dus als ik iets had uitgevreten, dat mijn vader me klappen wil geven, dan sprong mijn moeder ertussen. En dan gaf mijn moeder mij de klappen. Toen ben ik dus weggelopen van die situatie. Toen kwam ik hier dus in Emmen terecht bij die krakers. En op mijn 25e toen ontdekte ik dus de speed. Nou, dan kwamen ze dus bij de kraakpand achter. En toen legde een van de jongens mij zo'n keuze voor van je houdt onmiddellijk op met dat gedurende gebruik. Of je gaat hier voor middernacht weg. En, Ik ben Robert Bast en sinds eind april ben ik thuisloos. Gelukkig schijnt vandaag de zon. Als kind liep ik al in de bossen te wandelen en te ravotten. En liep ik hutten te bouwen. Hij woonde in het bos. Is eigen teruggetrokken. En dan hield ik, weet je, de dagen bij dat ik hem weer eens zag. Ga eens even in het bos kijken als hij weer in het bos woont. Want
Ja, want ik heb hem al een poosje niet gezien. Hè? Dit was waar ik gewoond heb. Ja. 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 Dit is allemaal mijn werk. Ik heb een klein tuintje gemaakt. Hier dus. En ik wou het monument achterlaten, zo als eerbetoon aan het bos en zo. En, in een bos te staan. En ik had daar vrij spel en vanaf daar begon ik dus gewoon gigantisch veel meer te gebruiken. Dan denk ik bij Robert dat hij zich eigenlijk vaak niet goed in zijn vel voelt zitten. Dat daar ook de problemen bij komen. Dat drinkt hij weg. Dat deed hij met. Maar je ziet dat het allemaal niet helpt, het komt terug. Ja, last van psychoses en zo. Ik begon ook stemmen te horen. Moet je voorstellen dat je dus constant een verkeersgeruis hoort. En dat verkeersgeruis, dat als een stem praat. En je de hele tijd de grond in trapt. Het is hetzelfde als wat er op het schoolplein bij de basisschool gebeurde. Ik was eigenlijk altijd al een beetje op mezelf. En daar loopt ik wel een beetje tegenaan. Om om te kunnen gaan met die eenzaamheid. Daar. Dames en heren, Robert! Je vertelt dat je gewoon 2 jaar in een bos hebt gewoond. Dat je last had van waanideeën. Maar je hebt het ook op een of andere manier kunnen vangen in dat boek. Ja, tijdens het opschrijven van dit verhaal kreeg ik dus allemaal inzichten. En de achterliggende trauma's waaruit deze innerlijke demonen zijn ontstaan. En wil je ons nog vertellen hoe het boek heet? Oh ja, het boekje van de toekomst. En daar ga ik nu een klein stukje uit voorlezen. Ik zat er dus een nacht door te halen. En ik keek door het raam en ik zie er allemaal mini-mensjes daar rondom dat Stonehenge dingetje staan. En een van die mensjes keek mij glimlachend aan. En terwijl ze me aankeek, zag ik dus bij een van die bloemen dat die knop woem zich ontvouwde. Dat er in 3 seconden tijd dus een bloem tot bloei kwam. En dan zeiden ze zo van groei, groei en bloei, groei en bloei. En dat die plant mij dus een bericht wil doorgeven van dat ik moest gaan groeien en bloeien. Een nieuwe Robert ontstaat. In het bos ben ik volwassen geworden ook. In het bos ben ik mezelf tegengekomen. Ja, ik voel me hier nog steeds thuis. Ja. Deze plek heeft mij onderdak geboden, hè. En die heeft mij uiteindelijk via een omweg mezelf toch aardig beter leren kennen dan ooit. Over naar Johnny. Goedemiddag. Johnny, wat wordt de volgende stap voor Robert? Komt terug met fietscaravan die hij zelf gebouwd had. Ik denk, als dat maar wat wordt. Maar het werd wat. Wonen in een fietscaravan in het bos. Robert Bast doet het. Hier alleen voel ik me thuis. Na al die jaren van zwerven, dan kom ik eindelijk weer thuis. Hier alleen voel ik me thuis. Na al die jaren van zwerven, dan kom ik eindelijk weer thuis. Toch hangen er donkere wolken boven het bestaan in zijn fietscaravan. Bas moet het bos binnen een week verlaten, want de boswachter heeft hem nu gevonden. Verschrikkelijk moeilijk. Hè? Het leven wat ik zo geadoreerd heb, vrijheid. Maar overal komt een einde dan. Maar op het einde is er ook weer een nieuw begin. Want daarom kiest hij ook weer voor zijn vrijheid. En wil hij een gemeenschap zelf opzoeken. En dat is met je rijbewijs in je zak.
wel goed eigenlijk, hè? Eindelijk ga ik nu de dingen doen die ik mezelf al heel lang geleden heb beloofd. Wij gingen richting de huisloot. We zoeken een camper. Ja, dat is een nieuwe rijtje. Vol met verstaan. Ik hoop niet dat hij te ver uit de buurt gaat, want dan rijd ik hem achterna met de auto en zet ik hem voor de camper. En dan gooi ik de sleutels weg. Maar heel lang geleden aan mezelf, ja, heb beloofd. Anderen overwinnen is sterk, maar zichzelf overwinnen, dat is kracht. Nu gaan we op weg naar de toekomst.